Sprokkel op pad voelt tiesje voor het eerst plak in de regio. Nou sjoch ik jou denken, wat is Sprokkel? Dat wordt Sprokkel stiert voor prikkelende ontmoeting. Tijdens Sprokkel op pad gaan meesken met een beheining op een paad met politici, bekende Friezen of wat zeg maar wollen. Er worden ook meerdere opdrachten dienen tijdens de route die doen wordt en dat valt goed in de smaak. Nou, de fotoopdrachten vond ik wel leuk. En de vragen. Ja, en dat keuring vond ik wel heel leuk. Sprokkel op pad in dit gebied wordt organiseren door Stichting Het Bolwerk in Dokkum. Ek Abbas Vaag van de stichting is wel wat wijzer worden. Ik vond het zeer interessant hoe makkelijk kun je mensen dichter bij elkaar brengen. Dus van tevoren heb je bepaalde gedachten. Nou werken 2 stagiaires met mij. En die dachten, nou dat kan niet. Dat mensen gaan niet met elkaar praten. Of binding, ja, verwachting. Ja. Maar toch hebben we samen met elkaar gezien hoe makkelijk kunnen mensen toenadering zoeken. Dichter bij elkaar komen. Met elkaar in gesprek, in diep gesprek gaan. Rietsleden en de wethouder Kees Wielstra moeten de meesten van Talent en Wil in het gemeentehuis in aan woord. Maar daarna wordt er dus gauw op paard gaan. Dat naar buiten gaan zorgt namelijk voor een heel andere dynamiek. Dan ga je gewoon meer openstaan voor alles. Ook als er harde wind is, dan stel je je anders voor. Dus binnen is totaal anders dan buiten. Dus ja, dat hebben we een mooie ervaring vandaag gehad. Dan gaan we ook in de toekomst ons focussen dingen buiten de deur toe. Voor de deelnemers wie het een tiergeleerse met werd een heel soort uitdagings op haar paard kwam. Hoe je met elkaar in gesprek komen en hoe je met elkaar om kunnen. En hoe je elkaar zo moeten kennen. Voor 6 ontmoetingen leuk. Ja. Daar kun je heel wat van opsteken. Zo moet je weer horen meestal. Ja. En is het voor herhaling vatbaar wat jou betreft? Voor mij is het wel voor herhaling vatbaar. Want voor de volgende keer dan vregen we de burgemeester.